Noordwijk kleurt helemaal blauw. Het mooie Noordwijk aan het Nederlandse strand is een blauwe stad aan het worden. We hadden gisteren natuurlijk al beelden van de aankomst van de Curaçaose selectie. Maar er was een training gisteravond met de Curaçaose selectie. Nou ja, u begrijpt het, een brassband, een haag van gele en blauwe ballonnen. Heel veel enthousiaste Curaçaoenaars die kwamen kijken. Gisteren was het een vrije dag in Nederland, de tweede Pinksterdag. En heel veel enthousiaste spelers. Daarom Noordwijk kleurt blauw. Mensen hebben Curaçao in hun harten en er is heel veel positiviteit. En Juninho Bacuna, een van de sterspelers, die zei: we kunnen heel veel. Dat hebben we al zien tijdens de kwalificaties. We hebben goed gepresteerd en we gaan met veel vertrouwen naar het WK. We gaan onszelf laten zien. That's the spirit. En onder leiding van bondscoach Dick Advocaat wordt er deze week getraind. En eind van de week wordt er in Schotland gespeeld tegen Schotland. Een nieuwe